Baby chocolates. Hey joh. Jullie heb je hard gekregen gestrand. Ze is gisteravond klaphard gedrukt, ou. Wie was hier allemaal? Was... dat freaking Ekke. En Duff. En Stefan. Stefan. Ja, ou, klasje is Ga nog met Stefan hoor. Hij is moerte, ou. Hij is vandaag moerte, ou. Heb ik je op gebabbeld? Nee. Heb je opgekeerd? Ja, moerte, ou. Moertoe.